In het Wetterskip zijn we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. Wetterskip Friesland is het oudste bestuursorgaan van Friesland. We binnen hier al heel lang dwaande met wetter. In 13 weken zorgen we wat er al je bart in Friesland om wetterbeheer. Bij het Wetterskip worden een soort naaie dingen betocht. In deze uitzending zorgen we in het lab in Ljouwert, waar men dwand is met een DNA-scanner. Met deze scanner kunnen onderzoekers on het DNA in het wetter zien wat voor beesten er leven. Ik wordt er werken aan een stik om de wetterkwaliteit zelfs op te meten, lijkt als bij een zwangerschapstest. Maar we gaan eerst naar Ljouwert, want daar is men dwand om al het wc-papier dat in uw afvalwetter zit waarom te winnen. En te broeken als nieuwe groenstof van bijvoorbeeld nijpapier of asfalt. Nou, je bent hier op een speciaal stukje grond van de waterzuivering in Leeuwarden. Wij noemen dat de demosite en de demosite staat voor demonstratielocatie, waarbij het bedrijfsleven stukjes watertechnologie kan uittesten op semi-technische schaal. Dan zal ik heel oneerbiedig beginnen voor alle waterzuiveraars in Nederland. Eigenlijk is de waterzuivering volledig gericht op vernietiging, want we gooien alles weg. We maken wat schoon water en daar zijn we heel trots op. Maar alles wat er nog in zit, dat blijft in het slip hangen en dat verbranden we. Stel je voor dat we al het fosfaat eruit zouden halen wat er nog in zit. Dat eten we op, dat poepen we weer uit. Als we voor heel Nederland met al onze 350 waterzuiveringen het fosfaat eruit gaan halen, dan hoeven we helemaal geen fosfaat meer te importeren. Dan kunnen we daarmee de fosfaatkringloop volledig sluiten. Dat zou een enorme stap vooruit zijn. Nu moeten we het nog delven, maar we kunnen het gewoon winnen. Het scheelt ook veel energie. Hè? De kunstmestfabrieken verbruiken al 20% van de energiebehoefte die in Nederland nodig is. Fosfaat waarom winnen leidt nog in de toekomst. Op de demosite zit al wel een installatie om wc-papier waarom te winnen. Deze installatie, daarmee winnen we het wc-papier uit afvalwater terug. Dus iedere dag gaat iedereen 's ochtends naar de wc's, middags weet ik het wat, trekt door. Wc-papier spoelt mee. En normaal gesproken wordt het gezuiverd in de waterzuiveringsinstallatie. Maar u kunt zich voorstellen dat dat veel energie kost. Kijk maar eens naar een stukje papier wat achter een boom in het bos ligt. Dat ligt een half jaar later nog. Cellulose. Dat gaat heel slecht is het af te breken. Zo ook in de waterzuivering. Als we het er nu eens uithalen, dan scheelt dat aan energieverbruik in de waterzuivering. En daarna zou je het kunnen verbranden. Maar dat is dan weer zonde. Misschien kun je dat papier, dat wc-papier, zelfs weer hergebruiken. En dat is wat we hier bekijken. Hoe kun je dat nou op efficiënte wijze eruit halen? Hoe kun je het schoonmaken en dan weer als product inzetten? Het apparaat waar het om gaat, dat staat hier achter mij, hier bovenop. Ja, dat is de konusscheider. Hij heeft de vorm ook van een konus. En dat ziet er eigenlijk een beetje uit als volgt. Daar binnenin zit een soort roterend filter. En daar wordt het afvalwater opgespoten, op die zeef. Op de waterzuivering scheelt het ongeveer 15% van de energie die normaal nodig is om water te zuiveren. Dit is nou het materiaal wat we eruit gehaald hebben. En dan geperst, of gehygiëniseerd en geperst. Nou, dit is dat prachtig materiaal. Hè? Dit is waar het allemaal om draait. Gedroogd en wel. We zijn nu met een specifieke productierun bezig en heeft de papierindustrie interesse getoond. Dat is uniek, want de papierindustrie wilde nooit met ons praten. Die zei wc-papier, gebruik wc-papier. Ach kom op man, dat is een imago-probleem. Maar nu zien ze van, hé, ze kunnen ook kwaliteit produceren en dat maakt dit type safe mogelijk. Het toiletpapier of de cellulose kan ook gebruikt worden bij het bouwen van een viskrap. We zijn ook krek met wanden binnen. We zijn hier bezig met een aanleg van een zuiverend landschap voor het gemaal. Binnen dat landschap leek het ons interessant om ook een vistrap te laten zien. Een vistrap is vaak een duur en vreemd element. En we willen eigenlijk experimenteren met deze klei om alleen door uitgraven en door samen met Netix de klei te stabiliseren, dat we eigenlijk hele harde kleiriggels krijgen waar de vis heel mooi langs kan zwemmen. En dan hebben we eigenlijk een hele natuurlijke vistrap die eigenlijk ook nog niet zo heel veel geld kost. Wij weten wat voor recepten je kunt gebruiken voor bepaalde grondstoffen. We gaan beginnen met een stuk op de bodem
van de vistrap op de grond. Die hebben we doorgefreesd dat het een beetje los is. En dan gaan we de binders er doorheen frezen. Dat is dus die cellulose en de kalk. En als dat dan gemengd is, en dan moeten er goede mengverhoudingen zijn, dan gaat dat sterk worden, zodat er geen erosie plaatsvindt en dat het mooi op zijn plek blijft als straks water door de vistrap stroomt. En als dat werkt, ja, dan hebben we natuurlijk goud in handen. Want dan kun je het misschien ook wel op hele andere plekken toevoegen waar klei op zichzelf te zacht is. En waar je nu misschien met keien of met andere manieren spullen aanvoert vanuit Frankrijk en andere landen om hier een kade bijvoorbeeld te verstevigen. En hier brengen we eigenlijk de innovatie vanuit zuivering en de innovatie vanuit het watersysteem bij elkaar. Het weterskip met de kwaliteit van het oppervlaktewater in de gaten houden. Je zag nu een wetertest om te zien of er E. coli-bacteriën in het boetenwetter zit. Dit binnen poepbacteriën. Deze procedure is standaard in heel Europa, maar het wordt wel 2 dagen voordat er resultaat is. Om dit nog sneller te doen is het weterskip dwanden met een test die het elke niet in thuis echt doen kan. We hebben ook een andere soort innovatie en dat is dat we juist proberen te kijken hoe we heel goedkoop en eenvoudig ook de burger kunnen betrekken bij analyses. En dat is bijvoorbeeld met iets heel veel simpelers dan de analyseapparatuur die we hier zien. Dit is een zogenaamde dipstick. Dit is een stickje wat je kunt kopen voor te kijken of je zwanger bent. Nou, wij willen iets soortgelijks proberen te produceren in samenwerking met de Universiteit Groningen en een spin-off bedrijf van de Universiteit van Groningen. Om te kijken of we dit voor zwemwater en de E. coli-bacteriën, de poepbacterie, kunnen maken. En dan hopen we dat we voor 60, 70 cent per stuk zo'n techniek kunnen ontwikkelen. Waarbij je in een paar minuten kunt zien of oppervlaktewater wat betreft de E. coli-bacterie geschikt is om in te zwemmen of niet. Het weterskip had ook een DNA-scanner. En dan kist mij een wettermonster zien of een bepaalde vis aanwezig is. In dit geval de zonnebaars. Een exoot die toch 4 eigenaren uitzet is. Maar voor een proteskeer zorgt om ze alles opfretten. Nou ja, het nut is van zo'n DNA-techniek is dat je snel een antwoord hebt. En dat je in vergelijking met het verleden, waarbij je visonderzoek uitvoerde door vissen te gaan vangen. Dat is bijzonder omslachtig, dat is lastig, dat is duur, dat is tijdrovend. En dan moet je nog maar afvragen of je bijvoorbeeld de zonnebaars, waar hier onderzoek naar is gedaan, het voorkomen van de zonnebaars, of je die ook aantreft, of dat je die toevallig net mist. Met deze techniek nemen we een oppervlaktewatermonster en kijken we naar het voorkomen van het DNA van de zonnebaars. En daarmee weten we zeker of zonnebaars voorkomt of niet voorkomt in een specifiek water. We hebben dat resultaat vrij snel, we hebben het onomstotelijk. En we hoeven dus niet vissen te gaan vangen. De zonnebaars was een vis die aangeraden werd voor vijvers. Hij verdrinkt andere vissen, dat is eigenlijk het belangrijkste. Dat betekent dus dat onze inheemse vissoorten minder voorkomen of uiteindelijk zelfs niet meer voorkomen. Maar hij eet van de huid van andere vissen, eventuele bacteriën, schimmels, ziekten, infecties, kan die weghalen. En daarom werd eigenlijk altijd als je een vijver met vissen wilde, werd aangeraden om daar minstens 1 zonnebaars in te plaatsen. Nou ja, vervolgens groeit die zonnebaars erg goed in de vijver en heb je op een gegeven moment zoiets van ik haal hem eruit en ik schepnetje erin, je haalt een stel zonnebaarsen eruit en je gooit ze in het oppervlaktewater. En zo komen ze in ons oppervlaktewater terecht. Ja. En tegenwoordig is dus ook de zonnebaars verboden om te verkopen. Maar hier komen uiteindelijk die monsters in. Vervolgens sluit je het apparaat weer en laat je computerprogramma's lopen die eigenlijk alle stappen, temperatuurstappen, koelen, verwarmen enzovoorts uitvoeren en die ervoor zorgen dat DNA gerepliceerd wordt. Dus dat er veel meer DNA-moleculen komen dan waar je mee begonnen bent. Sjoch na je wieke weer naar het weterskip, want dan herinneren we mij mijn rayonbeheerder Robert Kazemier. Bij de gemaaltjesdeel, in de stuwendeel en dingen laten en dan Nou, ik vind het mooi om boeten te wijzen. Ik ben echt een boetenman. Dus in het grootste gedeelte van mijn werk speel ik boeten na. We volgen je een Rijndrip die het valt in Bozem en toch het hele wettersysteem uitkomt in de Waatzee bij Lauwerzeeg. Hoe werkt het wettersysteem in Friesland?
Het is begonnen met groepen boeren die zeggen van ja, ons land is te nat. Komende tiisdje in het Wetterskip.